Welkom naar onze korte antwoord voor grote vraag. En vandaag de vraag is, wat is Owentmol? Kort gezegd, Owentmol is een aanbedenk van wat Jezus gedaan heeft voor ons, om ons helpen denken aan de reding wat Jezus ons gegeven heeft. En ook waar we voor een eeuwig leven hebben met Jezus voor alle eeuwigheid. Dat woord Owentmol, dat redt van de laatste avondmaaltijd wat Jezus had met zijn jongeren. We zijn dit in Matthäus kapitel 26, Markus kapitel 14 en Lucas kapitel 22 en dan Johannes kapitel 13 tot 17. Dat redt van deze laatste maaltijd, dat we de laatste avondmaaltijd wat hij met zijn jongeren hadden. 1. Korinther kapitel 11, 23 tot 27 leert ons een beetje meer van deze Owentmol. Wat ik jullie gegeven heb ik van den Herrn gekregen. En daarna, als hij haar Jezus geroden werd, nam hij dat brood, en als hij daarvoor gedankt had, brak hij dat en zei, dit is mijn körper, die voor jullie gebroken wordt. Neemt en eet, en aan mij te denken. Groot zo nam hij nam eten nog de kuffel en zei, dit kuffel is een nieuw bond in mijn bloed. Wanneer je dat drinken, doet dat om aan mij te denken. Jedes Mal also, wanneer je dit brood eten en van dit kuffel drinken, zei je daarmee dat de Heer gestorven is en dat zo lang wat hij ware komt. So ik geloof voor velen van ons Mennoniten, wanneer we van Owentmol reden, denken dan, we denken aan wo, van we opwassen deden, dan vielleicht is het nog zo, dat is een geheimnis, dat wordt wat versterken wordt van ons. Aber Owentmol is niet wat preachet, en ik dacht, ik wil een klein beetje reden van wat het is. Owentmol is, wanneer we taub komen, is het kerk, en we dan wat brood en wat wien drinken, of als wien en druiven zo, en dat helpt ons denken, wat Jezus gedaan heeft voor ons. So dat is niets bijzonders van dit brood, dat wat je krijgt is eens ohne brood, en dat is niets bijzonders van het wien of wien en druiven zo. Dat wordt een stoel gekauft, maar dort wat er hingen is, de bedienen hingen dort, dat is wat wichtig is voor ons. So wat meint het dan? Wanneer we van dat brood eten, we doen het alle taub eten, en dat is een bewijs voor ons, dat is een symbool voor ons, waar Jezus Christus zijn körper wordt gebroken voor ons. Dat helpt ons denken, dat Unger gaat zijn oor, waar Jezus Christus zijn körper gebroken voor ons. Jezus wordt gestraft in onze stad. En dan, dat wien is een symbool van dat bloed van Jezus Christus. In Hebreeën kapitel 9, de 22 vers zegt dat ohne bloed verjeten jeft dat keine zinnen verjewing. Jezus Christus jeit zijn bloed in het bloed uit, zodat God kan ons vergeven. En dan het laatste punt is, we worden Owentmol taub gaan, we zullen Owentmol taub gaan, zolang wat hij waarheid komt. So wanneer Owentmol wordt van je redt in de Bijbel, dan wordt allemaal je redt van de kerk der taub. So wie alleen, we zullen niet Owentmol alleen taub gaan, we zullen dus de kerk taub gaan. So wer kan dan een Owentmol nemen? Ik würde zeggen, eens einer wat waargeboren is en Jezus Christus navolgen deed, kan en zal Owentmol nemen. Aber de Bibel sagt wieder in deze 1. Korinther kapitel 11, dat we zullen niet indautig zijn, we zullen niet glücklich zijn met Owentmol. Wegen de prijs wat Jezus getold heeft voor onze zend is groot. 1. Korinther kapitel 7, de 13 vers zegt, je zijn met een dieren prijs gekauft. De prijs wat Jezus told voor ons is dier, en dan zullen we niet glücklich zijn met het Owentmol. Wieder zegt, wanneer we wat tussen ons en anderen gaan, en hier is dat we zijn jengen aan, we zijn zelfzuchtig, we zijn bus voor onszelf, dan zullen we ons onderzoeken, we zullen die dingen eerst opklaren, als we Owentmol nemen. So wanneer je recht doen met Jezus, wanneer je waargeboren zijn, en wanneer je am navolgen doen, ik wil je ermutigen, dat Owentmol nemen. Dit is een korte antwoord van een grote vraag, ik hoop je had een goede dag. Gottes Segen.